feestje, zullen we maar zeggen. Meervogels, die verrassende nummer 2 uit Soetermeer. Prima ploeg, hier bij een stand van 5-2. En die 5-2 wordt gescoord door Wim Scholtmeijer. Dit is Meervogels met Sabine van Meteren. Richten kort, maar jawel. Op middelhoek, 5-3. Afgeladen vol in Delft. Joost Preuninger, hij kan dat als geen ander van grote afstand schieten en scoren. Schieten kan iedereen, maar scoren, jawel. 6-3 dus voor Fortuna. En dit is een hele mooie van Rolof Taal, 6-4. En zo blijft het gelijk opgaan. Jammer. Sabine van Meteren springt dan en gaat plat. Maar kan gewoon weer meespelen. Middelhoek. Van Meteren gelukkig weer hersteld. Middelhoek. Hele rare beweging, maar het wordt wel een mooi doelpunt. 6-5. En hoe belangrijk is hij, Rob Middelhoek, voor de Zoetermeerders? En daar is hij weer van achter de korf. 6-6. En om er een cliché uit te gooien, dan staan ze op gelijke hoogte. Vrije worp. Te vroeg ingelopen. Gebeurt weer, te vroeg bewogen, dus wordt het een strafworp. Barry Schep, genezen van de blessure die hij opliep in de finale voor de Europa Cup tegen AKC. Klaar voor de strafworp, 7-6. Nou, hij is er blij mee. En dan wordt weer een strafworp gegeven. Deze wedstrijd komt niet voor in de lijst van 10 best geleide duels van dit jaar. Absoluut niet. Rolof Taal, die kan dat. Die doet dat, die scoort. 7-7. En alle respect dus voor de Meervogels. Maar Fortuna, ja, wie moet die ploeg nog tegenhouden? Vreugdeheel 8-7. Want als Fortuna even gas geeft, ontstaat er meteen een gat. Nou, gaatje voorlopig. Nou, doe eens wat. Ja. Mirjam Malta. Ze scoort. 9-7. Maar het antwoord is er onmiddellijk. Komt weer via Rolof Taal. 9-8. Een leuk, een boeiend duel. Met alles erop en eraan. Opdijn, Monique Opdijn, 9-9. Dan krijgen we achter elkaar 6 strafworpen, waardoor de ruststand 12 tegen 11 wordt. En als we erin komen, nu dus, is het in de tweede helft 14-12. Prima aanval, ja. Scholtmeijer, 15-12. Als je al die mensen ziet, moet je niet denken dat je een patatje nodig hebt of zo na afloop van het duel. Dan ben je niet voor middernacht thuis. Weer Scholtmeijer. 16-12. En het ziet ernaar uit dat de wedstrijd beslist is. Vooral als het hier door Barry Schep 17-12 wordt. En het 20-15 is wanneer de Meervogels weer ten aanval trekt. Van Meteren, Sabine van Meteren. 20-16. Nou, Fortuna weer. Wanneer je aan de speelsters en spelers van Fortuna vraagt, terwijl dit Aline Preuning is met 21-16, waar volgend jaar de Europa Cup is, dan weten ze dat. Saint-Étienne. Daar gaat hij. Vos, hij is in het veld gekomen, Martin Vos, 21-17. Er gaat meer vogels weer. En ja, ze kunnen het natuurlijk nog spannend maken. Maar dan moet er nu gescoord worden. En er wordt nu gescoord. Wie anders dan Rob Middelhoek. 21-18. Maar ja, dan komt Fortuna weer. Het is een klasse apart, deze ploeg. Wim Scholtmeijer. Strafworp. Nou, Barry Schep,
scoort. 23-18 en dan zitten we in de absolute slotfase. Ja, dat kan die. Maar zijn zus kan het ook. Joost Preuninger dreigde, Arlien Preuninger scoort. Eindstand 24-18 in een heel leuk duel. Zo'n wedstrijd tegen Meervogels als vandaag is gewoon een leuke pot. Gewoon allebei de ploegen die gaan er maximaal voor. En het is wel gewoon een wedstrijd, vind ik, als je ook kijkt naar de scoren. En ja, Meervogels doet het gewoon ontzettend knap. En, jullie worden nu kampioen van de hoofdklasse A. Prettig is dat je meteen plaats voor de kruisfinales. Maar er heerst bij het publiek, niet bij jullie denk ik, zo'n stemming van nou ja, dat doen ze wel even. Ja. Bij ons heerst dat absoluut niet. Wel vol zelfvertrouwen dat we het gaan doen dit seizoen. Maar we zijn gewoon wel iedere wedstrijd gewoon maximaal scherp. En ja, misschien is het publiek hier ook wel een beetje verwend. Ik bedoel, het wordt nu, wat is het, volgens mij 4 jaar achter elkaar dat Fortuna de kruisfinale haalt. Nou, dat is gewoon ontzettend knap. En na vorig jaar dan de finale weten te behalen en daar gaan we dit jaar weer voor. Strijd moest.